Voor mij was de ontdekking van het Afrikaans wat de ontdekking moet zijn van de G-spot voor een verwaarloosde huismoeder. Wie uit Afrika komt, heeft meer verstand van leeuwen dan wie al heel zijn leven resideert rond Diksmuiden. De vier zwelt geen grens aan zijn flanken. Eerder werd de zee zoet en de aarde plat. Mijn lichaam belichaam wat ik is. Ik ben! Dieren hoor mij! Een vrij fucking vrouw! Die begin van tijd zoveel ellende aangedoen als ik. Alsjeblieft, mens. 1000 woorden skroei mij tot een nieuwe tong. Hoe herken je het oude? Met zijn racisme, met zijn slijm, zijn onveranderlijk bezittelijke voornaamwoord. Wat is de verleden tijd van het woord haat? I feel heavy. As if grief has the weight of stone. When our children become adults and more than equal to their parents, that is when the battles all seem worth it and many of life's mysteries seem to fall into place about our offspring. Meneer Sebrecht, of wat kan één bescheiden kus nu kwaad? Vraag het zelf eens aan uw misdienaars. Ik lee in zweet. Ik borstel niet tanden niet. Ik drink niet malaria. Pillen niet, ik hou op bestaan. Afrikaners, het bestieren, dat kan je lachen. Mijn binnenkant weer galm. Money. Van liefde. Wabato. Verrekking van die ander. Doosjeloza. En is altijd zomer, wanneer jij die sterren hoort.